ik moet stoppen met roken. Ja? Ja. Volgens mij moet ik stoppen met roken. Hey. Hallo. Hallo, Otto. Hallo, Otto. Ik ben Manon. Hallo, ga maar zitten. Heb je een goede reis gehad? Jazeker. Ja, waar kom je vandaan? Ik kom uit Twente. Nou. Dus jij rookt. Waarom ben je eigenlijk begonnen met roken? Ik ben begonnen met roken omdat mijn vrienden aan het roken waren. En ze vroegen aan mij of ik een hijsje wou. En daardoor ben ik een hijsje gaan nemen. En ja, daar begint het al, zeg maar. Je gaat langzaam, wil je meer proberen. Mm-hmm. Dus toen zag jij al je vrienden roken en dacht je, hey, misschien moet ik het ook eens gaan doen. Het werd me aangeboden en ik denk dat ik daardoor de verleiding kwam om een hijsje te nemen. Oké. Okay. Op die pakket staat ook wat voor een ziektes je kan krijgen en plaatjes. Denk je er ook van, misschien moet ik een keer gaan stoppen? Ja, zeker. De plaatjes, dat maakt me wel aan het denken, ja. Het is alleen heel lastig om te stoppen met roken als je eenmaal begonnen bent. Ik wou dat ik het kon terugdraaien. Want rook jij ook in het bijzijn van kinderen? In het openbaar? Ja. Ja, maar niet echt ernaast staan en een sigaret. Nee, daar denk ik wel aan. Ja, hoe groot is die afstand dan als een kind daar staat en jij daar? Ik denk wel een meter of twee. Oké, okay. Het is best wel weinig, want als je van die stoel tot en met hier, dan sta jij daar. Het is, als je het zo bekijkt, is het wel weinig, ja. Mm-hmm. Misschien moet ik wat meer meters afstand nemen. Ja, ja. Want denk jij dat die kinderen niet verslaafd worden ook door jou? Dat ze, misschien moet ik later ook een keer gaan roken. Wat is dat eigenlijk? Nou, heel eerlijk gezegd denk ik daar niet bij na. Maar moet ik wel eens gaan doen, ja. Nou, dankjewel voor dit interview. Graag gedaan. Jij bedankt. Doeg. Confronterend. Ja? Jawel, ja. Voor mij wel, denk ik. Ja. Ik heb wat vragen gesteld over roken. Stoppen met roken. Ik moet stoppen met roken.